ik het beste maar wat vol wezen. Dan ga je wat gewicht erop en dan hoor je tractie. Zoals nooit ben ik leeg. En dan mag je rustig rijden. Alleen het moment is bij de veehouders komen en ja, je maakt een stapje en je maakt weer op nijbeen en hij begint te slepen. Dan is het vaak dan bloot te steen. Ja, maar je maakt zwaar dat de auto wordt al in bloot. Tjissepeil riet al 12 uur op de molkauto. Joet maakt er zo'n 20 boeren bij Del en dat valt vanzelfs net aan mij zo kwaar. De smelle dieken naar de boeren lezen vol snieën en binnen op gom plakken schippergleed. Om dat twijfelen om op aan te gaan? Oh, dat is nog super weer minder, hè? Ja, als je stapt en je zit er thuis, dan zit die thuis ook net lekker. Je weet dat die molken er alweer is, dan het moet ophellen worden. Dan. Maar kleer, als het net bij wol en we zitten vast, ja, echt net bij wol en dan moet ik je risico nemen. Dan houden we op. Maar fijn, Faris riet een boel maar trekken, die doet al zijn best om een boel skin te krijgen. Als hij net komt, dan, ja, dan zal het voet erin letten. Mag het voet erin letten. Ja, ik kan er net meer een miel extra in de tank hebben. Nee. Dan houdt het op. Ik belde een collega op, Jacob Enstra. Die trekker naast het paard. Er moest materiaal bij komen. Zijn broer had een shovel. Die zond de boer skinmaatje en Sjen de boer weer krijgen kennen. Terug het waar is Peil zo'n 4 uur langer onderwijs als gewoon wij. Naar 6 adressen zit de tank vol met 35 ton molken. Volgende stap is dan ook het zuivelfabriek in Droriep. Ga naar hier rit. En dat krijg je dus nou, dan gaan we die op verzinnen. Dan ben je mooi op dit. Nou, ik ben nog net thuis, maar klaar. Dat gaat knap.